Morgen is de Eneco Tour in Friesland. Een grote hutfietskoers die het deel uitmaakt van de World Tour. Joet had de organisatie nog druk geweest met het opbouwen van het parcours. De rit van 183 en een hele kilometer begint in Bolzert en gaat bij Njoggen van de Alve Stedendel. Eerst maar een lus omheen naar Frenscher en Haas, daarna naar de Zuidwesthoeken. Maar start en finish binnen in Bolzert. De vergaderingen zijn ondergang in het Marno College, dat is de permanence. Het finishterrein is aan het opbouwen met de laatste dingen. De stad is klaar voor de ploegenpresentatie van Joet. Ja. Dus, achter u aan om 6 uur. Ja, dat begint zo meteen om 6 uur de sloepen te varen. Dus dat doen we in boord, is prachtig. Dus nee, we zijn er klaar voor. Grote namen komen naar Friesland, mannen als Philippe Gilbert, Tom Bonen, Nicky Terpstra en Lars Boom. Maar ook uw Frieske topper Leeuw Westra is erbij. Njoggen hierlien kwam dezezelfde rittenkoers ik naar Friesland. Maar het had dus njoggen hier worden voordat er weer zo'n grote koers naar Friesland daar komt. Daar hebben we hut voor werken moeten. We hebben, Joop Atsma is voorzitter van de stichting. En Joop had ik alle waardingen om te zorgen dat het hier komt. Nou, ik denk dat het al iets hier lien is. Dat het bekend worden is dat het hier komen is. De eerste etappe van de Eneco Tour is morgen van 3 uur live te volgen bij u op televisie.